Vincent, Bovito zien vandaag niet. Kom ik hier tokkelen? Dat mende niet. Ja, zet je ook nog. Sta je in de weg? Je mag de 1000 meter zitten nog. En nou? Ja, als jij ook nog muziek begint. Als jij ook nog meent dat je muziek moet maken hier. Dan schrijf ik er wel uit met alle bedden. Jij zoekt het om maar uit. Wat nou dan weer? Zat. Elian. Kuurde wat. Jij zoekt er maar uit, van Buffelen. Ik moet hier even onderbreken als jullie neer. Wat is dat ervan?
van Jan de Krek. Jan de Krek. Dames en heren, ik wil niet in een mooi stuk onderbreken, maar ze hebben zichzelf al vergesteld. Maar ik wil toch even zeggen dat hier Kai, Hai en Hans staan. En die zingen vanavond liedjes van de Jojo's. En wie kent de Jojo's niet? Ze hebben van 84 tot 88 op de zitting gezongen. Toen was het Kai en Hans en Sjaak. Sjaak is ons helaas in 2010 komen te ontvallen. Maar deze mannen, belangrijk is het. Harry, Karel en Hans, die gaan vanavond een paar keileuke nummers voor ons zingen. Ze hebben trouwens in 2012 een cd uitgebracht. En die is hier gepresenteerd in Wel. Opbrengst is toen naar de gemengde zangvereniging. Ik heb geen idee. Ja, ik heb hier zeggen. Volgens mij is het toen naar de gemengde zangvereniging Malaria gegaan. Goeie doel dus. En het laatste wat ik wil zeggen is, als je ze misschien niet kende, de mannen die de liedjes van de Jojo's zingen, vorig jaar is de eerste prijs hier bij de grote, bij de wagens, bij de zondagoptocht, is gegaan naar de Jokers. En die hadden een wagen over de cd-presentatie van de Jojo's. Hoezo bekend? Dames en heren, geniet van het optreden van deze mannen. Mannen, aan de slag. Oh, hier een ding nog. Beet weglopen. Ze worden begeleid door een prachtig combo van de harmonie bestaande uit Kelly Bust. Ho. Mocht ik dat niet zeggen? Nee. Was dat een verrassing? Communicatie. Sorry, ze werden begeleid, maar ik zeg niet de wie. Strijden van de kruip natuurlijk. De wie. Ja, onze naai. Wat met die kids? Dan komen ze wel achter. Oh, dat dacht ik wel. Hang er maar aan de achter. Het bedoel te maken, dat is hier niet zeker. Ja, dacht ik al. Mensen, heel even. We zitten op een vrij officiële avond, heb ik begrepen. De uitreiking van de Moza Jurtsikus. Oh ja. Hartstikke gefeliciteerd van ons, van de Jojo's. Nee, van Hai, Kai en Hans. Precies. Wij staan nog een beetje bekend als de Jojo's, maar daar gaan we het nog even niet over hebben. Maar, die muts, ja. Geert Peters die heeft ons een keer gevraagd en die zei, willen jullie iets met de uitreiking doen van de Moza Jurtsikus? Hebben we gezegd, dat is goed, wij zorgen dat we er netjes op staan. Als jullie ook alles netjes organiseert, is er ook budget dat wij wat leuke dingen aan kunnen schaffen. Was geen probleem, zei Geert. Nou, je ziet het, 3 streekjes en 1 muts. Voilà. Maar dat is natuurlijk flauwkul, dat is niet echt waar. Maar dat zei ik. Dat was een klein beetje waar, maar dan hebben we een draai aan gegeven. Die muts is ook een soort eretrofee. Degene die hem krijgt, die mogen de hele vastelavond, de hele carnaval dragen. En we hebben nu besloten om deze Mutsa Dominicus Ben benijd. U te reiken aan Karel Jansen. En ik zal ook zeggen waarom. De motivatie voor de uitreiking, dat is het volgende. Wij hebben hier een aantal keren gerepeteerd. Op donderdagavond was wel wat laat. 9:30 zouden we hier zien, want die mensen van de harmonie, die repeteren tot 9:30, 9:45 en dan konden we meteen beginnen. Dus 9:15 zitten Hai en ik al aan de koffie. Ja. Het wordt 9:55. Ja. Geen Karel, hè? Nee, ik weet het al. Het wordt 9:30. Geen Karel. Nee, ja, stop maar. Toen ontstond er toch enige ongerustheid. Nee, geen krit hem. Ja. Ontstond er enige ongerustheid. Zullen we eens bellen? 9:55. Moesten we hem wakker maken? Nou, dat zou we niet. Telefonisch. En nou, vanavond had hij hem zeker verdiend. Nou, vanavond, weer te laat, niet te geloven, zo'n officiële avond. Ja. We komen een keer, we zien gevraagd, we doen het, we zeggen ja, we repeteren ons blauw en we doen het meneer, kom te laat. Zet hem die muts alstublieft op, want... komt ie. De Mutsa Dominicus. Je hebt het verdiend. En nou gaan we verder.
Hajoem, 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 rabam, badam, bam, bam. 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 Een café met een burgerbaan. Dat was gisteren nog. Een klepboks over de Ossenhaan. Dat was gisteren nog. Op de klompen naar de school. Dat was gisteren nog. Kappers en snijden, tonnen vol. Dat was gisteren nog. De hooie baard, ieder jaar op het dak. Dat was gisteren nog. Kwaad van Gelkom met het pak. Dat was gisteren nog. Hajoem, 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 rabam, badam, bam, bam. Hajoem, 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 rabam, badam, bam, bam. In Grukke zes, maar vierde klas. Dat was gisteren nog. De kerbelstokken voor de was. Dat was gisteren nog. Weinig geld en heel veel werk. Dat was gisteren nog. Klein bladsner in de kerk. Dat was gisteren nog. Drie, vier koeien in de wei. Dat was gisteren nog. Alles maar splijt, feestjaks, hey. Dat was gisteren nog. Pajoem, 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 pajoem. Rabam, badam, bam, bam. Appelgaat in het veer, dat was gisteren nog. Kagenplastiek, alles weer, dat was gisteren nog. Lief voor u, komt toch plezier, dat was gisteren nog. Een kwartje voor een groot glas bier, dat was gisteren nog. Met 14 jaar voor een boer, dat was gisteren nog. Witte zand, ja, op de vloer, dat was gisteren nog. Pajoem, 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 rabam, badam, bam, bam. Pajoem, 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 rabam, badam, bam, bam. Even moet ik naar de bel, dat was gisteren nog. Naar de meulen, voor mijn man, dat was gisteren nog. Met de kermis in de bek, dat was gisteren nog. Een ristepap met boemelik, dat was gisteren nog. Geen video aan de stekker, dat was gisteren nog. Maar met huis diep naar de bekker, dat was gisteren nog. Pajoem, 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 rabam, badam, bam, bam. Pajoem, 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 rabam, badam, bam, bam. En geen playback, maar hoen papa, dat was gisteren nog. En geen cent meer in de laai, dat was gisteren nog. Geen normaal met al de troep, dat was gisteren nog. Maar lekker dansen met de noep, dat was gisteren nog. Geen toepet, maar de kale kop, dat was gisteren nog. De lopende rekening in de wind, dat komt er weer in. Dat komt er weer in. Dat komt er weer in. Yeah! Toen Ger Peters belde, toen zei hij: Hans Gilly Meugt, optreden met de harmonie. Wow, dat is geweldig, hè. Dat is geweldig. Hij zegt, maar dat regel ik niet, dat regelt André. André Simons die regelt dat. André belt mij op en die zegt, Hans Gilly Meugt spelen met de hele harmonie. En dan maken wij arrangementen voor de hele harmonie. En dan, oh, dat gaat erop. Ik zei, jong, doe dat nou niet. Doe gewoon de beste blazers eruit. Ja, laat die hele harmonie, doet niet moeilijk, al die arrangementen, veel te veel werk, de beste blazers eruit halen en dan komen we er wel. Geen gezeik. En het is gelukt. Elian, nou komen ze. Ik ga je voorstellen. Andrea. Andrea Hages op klarinet.
Ik zeg Kylie, en ik ga je het niet spellen, Kylie Trompet. Yay. En dan hebben we afgekort in D. Wij zingen liedjes in A, wij zingen liedjes in B, wij zingen liedjes in D. Maar dit is in Dirks, in saxofoon. En ik moest erbij zeggen, het is een alt sax. Maar dan weet ik niet of je dat met een D schrijft of met een T. DT. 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 In het goed opgelegd. Zeg tegenwoordig het is. Achteraan staat Ruud Moren. Hoorn. Hey. En dan even, staat niet te vergeten, Ricardo Klammers. Trombone. En die bassist, wil die bij ons? Bassist? Ook niet bij ons. Zo, oh ja. Niet bekend, niet bekend. Komt dat goed niet, anders. Waar moeten we bij? Moet nog iets zeggen, André Simons is soms heel erg kritisch. Die zegt, dit lied zingen jullie niet zoals het op de cd staat. Ah, oh, jazus. Oh, jazus. Nou, en? Ik kan iemand aan de master gedraaid. Kan dat, hè? Ja, iets is de master terug. De kuik in gedachten werd er om zulke rond. Wat achter bij de maas die mooie oude kerk knap stond. De zusters in het klooster werken met heel veel plezier. En zongen daar een liedje mee voor onze lieve Heer. De bond die woorden was vertrok en kwam ook weer terug. Daar is nog allemaal voor mij. Wij hebben al een brug. In de duinke waar ik ben geboren. Waar ik alle mooie kleine petjes wees. Wat is dan? Toch is te veel dat ik dat allemaal wel eens wees. De kuister luidt om 12:00, de grote kerkklok. Dan mogen tussen 12:00 en 4:00 geen geiten bij de bok. De boer keek s'avonds naar de lucht en zei het heb goed weer. En hadden hij die sommen af, dan kreeg hij een flink pak smeer. Naar boven op de berg, de meulen van toen ving. Gewetterd ik met weemoed, door nog heel veel aan denk. In het dorpje word ik. Straks een oud kerkje ben en loop op en een stok, dan denk ik wel eens bij mezelf als ik nog wel op shock. Ach mensen lief, wat vloog de tijd, wat werd ik toch al oud. Toch blijf ik in het dorp waar ik zo veel van houd. Als dat riecht een buurtje, we zeilen in de wien. Dan is het net alsof ik weer te zingen om als kind. In het dorpje waar ik ben geboren, waar ik alle mooie kleine petjes wees. Wat is dan wel veranderd in die jaren? Toch is er wel wat ik daarvan nog wel eens wees. Toch is er veel wat ik daarvan nog wel eens wees.
Hoe vinden jullie de vervanger van Sjaak? Daar hebben wij een uitgebreide profielschets van opgesteld. Dat wel. Hij moest toch aan een aantal eisen voldoen om Sjaak te kunnen vervangen. Punt 1 was, hij moest vroeger gruwelijk lang rooi haar gehad hebben. Geen probleem. Hij moest ook een klein beetje eigenwijs zien. Ook geen probleem. Hij moest kunnen zingen. Geen probleem. En hij moest met de achternaam Jansen heten. Helemaal geen probleem. Dubbeles. En hij moest ook wel zien afspraken nou kunnen komen. Ja, ja. Doe toch ook. Ja, en daar is het een beetje fout gelopen. Ja. Onder zo'n pak, hebben wij afgesproken, draag de zwarte zak en je doet een schone witte onderbox aan. Ja, ja. We hebben het straks bekeken. En hoe ziet het? Witte zak, dus dan zal hij ook wel een zwarte onderbox aan hebben. Ja. Nee, dat klopt. Maar ja, je hebt nog geen sandalen aan en op de witte zorgen, want dat is er niet om. Ik heb even vergeten. Waarschijnlijk heb ik even vergeten. Nou, hij had hem verdiend. Hij had hem verdiend, jongens, kom. De muts, Dominicus. Dat ding. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Fijn, dank u wel. Nou, die kant. En ik dacht dat die onderbox die is toch goed? Dit is een. Nee, ik heb geen remp voor gezien, maar goed. Zwart, hè? Zwart. Ik heb ook een zwart. Dus. Wij zien geconfronteerd. Doordat wij nou gevraagd zien voor vanavond. Voor een kleine misser in onze vroegere programma's. Wij hebben nooit echt over Vastelavond zelf gezongen. We hebben wel opgetreden, maar we hebben er nooit een liedje over gemaakt. Waar we wel een liedje over gemaakt hebben is de kermis. Toch ook een volksfeest, ook een belevenis in wel. En daar hebben we van gezongen. We doen hem in D. Is weer kermis in Welwitte Wel. Zalig. Het is weer kermis in Welwitte Wel. Druk, man. Oh. En het was weer als altijd. De carousel bij toen en reed. Mooie foto. Land is giet en met die witte pikjes deed. Mooie foto. Wel in de wagen van kam. Lekker. Wel doorgaan en een ander zuur. Goed gedaan. En dan weer terug naar de hoek en onderweg de friet van Pien. Met mayonaise. Dan is toch de kermis in wel. Waar chef nu? Het is weer kermis in wel, wette wel. Kind de familie Jacobs. Het is weer kermis in wel, wette wel. Goed. Maar waar is dat toch weer maar? We strekken ons even plat. Niet te geluren. Daar stonden een eie grove lichten en zijn grote stad. Groen en klein aan de ronde wind. Snonders. En de vliegers die vliegen erin. Jammer geld. De horloges niet te tellen en niet kopen hebben ze zin. Maar kom eens. Zeg nou niet dat je die hebt niet genoeg. Niet te kondigdom. Het is kermis in Welwitte Wel. Jan Marie, jup, hey. Het is kermis in Welwitte Wel. Ah, doe, wat hebben jullie? Achter de rug zit er bij een tent. Wat dan? Wie hem ziet is een knappe mens. Zeg dat. Voor ze nog verder staan, hou er op een restje in kunnen gaan. Lekker terug, hè. De ex-burgemeester. We zijn een evenement ten eindrijd. Wees op weg. Wil de soms de tent verjagen. Wie dan het weer de zee. Dan is het geen kermis meer in wel. Ja, jongen is dat. Het is toch kermis in wel. Met een nog wel. Toch, Marie. Het is toch kermis in wel.
nog wel. Ga door! Ja, de tent die hoort erbij. Lekker dansen. De bel die moet gaan. De sirenen moet loeien. En het geschetter van rock en roll. Lekker herrie. Dan is het weer kermisien wel. Zo hoort ook de kermisien wel. Ja, de tent die hoort erbij. De bel die moet gaan. De sirene moet loeien en het geschetter van rock en roll. Dan is het weer kermisien wel. Zo hoort ook de kermisien wel. Zo hoort ook de kermisien wel. Zeker weten! Het is goed. De jojo's. Ja, dan moet ik nog iets zeggen van onze bassist. Oh ja, ja, ja. We hadden een paar repetities gehad. Iets van zeggen. En toen zei er iemand, wij missen wat. Ja, wij missen een basgeluid. Hebben we gezocht naar een blaasbas, maar bij de jojo's hebben ook een aantal jaren een bas en een bassist gehoord. Ja. Nou hebben wij vernomen, maar daar gaan we het niet over hebben nou. Voor zeggen. Daar gaan we niet meer over beginnen. Ja, toen zei André, die zei... Ik heb er een gevonden. Vincent Peters. Ik zeg Vincent Peters, den snotvlegel, den snotpegel. Kluitje. Maar ja, toen dacht ik, dat is 20 jaar geleden. En toen kwam hij, en toen moest ik goed kijken, ik moest mijn eigen voorstellen. En ik moest mijn eigen niet voorstellen dat hij de snotjong van vroeger was. Ja. Ik wel. Je had vroeger drie soorten snotjongen, hè? Je had er drie. Oh ja. Je had van die snotpegels, die had nooit een smerige neus. Dat waren echt niet de echte snotjongen. Dan hadden de snotjongen, die hadden een zakdoek. Die deden het in een zakdoek. Maar Vincent, dat was een echte vent. Vincent was van de snotneuzen van de mouw. Oh, ja. Oh. Ja, dat is wel veranderd nou, hè. God. En toen gingen wij speulen. En ik had er eerst een hard hoofd in. En toen begonnen de eerste repetities. Hij pakte dat ding uit. Motverdomme. Ik zei, waar heb je die musicaliteit van? Van Matt? Van Annie? Ja, ik was met Annie goed dansen, dus die was ritmisch. En met Matt heb ik in 27 talen en 27 toonsoorten altijd moeten lachen. Dus ik denk inderdaad dat het er wel in zit. Vincent. Geweldig, dankjewel. Dit liedje, daar heb ik liedje in, André. Ik heb nog op. Sfeer. Sommige dingen gewoon niet zonder te repeteren. Dit liedje, dit staat niet op de cd. Dus luister goed, waarschijnlijk zal er nooit meer een nieuwe cd komen. Dit liedje hoorde vanavond misschien voor de tweede keer, maar nog waarschijnlijker voor de laatste keer. Wat dan niet? Al door wel mee bemoeien en dan werken. Ik zou je best nog wel een keertje, net als vroeger, de rijtje willen lopen. In het alle uur kijken wat er nou van al die wekels over is. Je van als de Karel Jansen, Thea Rutte en je weer die zien verdwenen. En weer mijn bekken goed te voeren of slechter, is er met te zien. Ik wil best nog wel een keertje net als vroeger hier wel mee amuseren. Lekker smiddags bij fiet van mijn uur op een jachten bij Nelly aan de Maas. Bij Malaria
gaat het zo af en slaat getoeper met alweer al de vrienden. Nelly is nou een restaurant, Valaria, een timmerwerkplaats. Mooi jurken wel, nou verschonen achter die keur. Het knikkerde, de paarden plukken meer. Mooi jurken wel, het zou mij heel wat drinken. Als alles terugkwam, al was het maar voor iedere keer. Ik zou best nog van een keertje net als vroeger er wel willen gaan fietsen. Langs de loswalder van de boerentuinders tot hier in Redse wind. Bij Asje en daar steeds rechter de Redse hut, het zal zo niet meer lukken. Plassen water worden vroeger niet door die de hele dagen steunen ging. Mooi dorpje wel, nou verschonnen achter die keur. Het knikken wel, de paard en het leuke meer. Mooi dorpje wel, het zou mij heel wat lieken. Als dat is bekwaam, al was het maar verleden keer. Ik zei best nog wel een keertje, mag ik dan maar blijven voor me. Dat ik zoveel veranderd. De loswal is nou in de dijk, de baant, het natuurgebied, dat is ook mooi hoor. En de trein der slooi is nou alleen maar water. Alleen water en gewenig mensen, wat eenmaal geweest is, is herinnering. En komt nooit, nee, nooit meer terug. Mooi dorpje wel, nou verschonnen achter die keur. Het knikkeren, de paard en de gemeen. Mooi dorpje wel, het zou mij heel wat liegen. Als dat is terugkwam, al was het maar verleden keer. Als dat is terugkwam, al was het maar voor iedere keer. Zie je wel, daar hebben we geen hele harmonie van nodig. Nee, die hebben we niet. Sorry. Ik heb verteld dat ik Vincent voor de eerste keer zag bij de repetitie. En dan moet ik iets bekennen. Oh. Heel eerlijk, ik moet iets bekennen. Nee, vertel. Weet je wat Vincent zei? En ik kreeg er nog meteen van. Ken je dat zinnetje? Ik wil mijn eigen nergens mee bemoeien, maar... Oh, dat ken ik. Ja. Dat weet ik nog. Ik denk, snotpegel. Ik wil mijn eigen nergens mee bemoeien, maar dan heb ik toch gevonden, en ik moet het met schaamrood op de kaken toegeven, hij heeft iets gevonden wat op de cd niet goed is. Ik speel door een G waar ik een A had moeten spelen. Sorry, geen D, maar ik had er een A moeten spelen en dat staat niet op de cd. Maar dat wil niet zeggen dat die cd nou waardeloos is. Die cd, dat is een collectors item geworden. Denk eraan. Want er staat in het volgende liedje. Zingen we dan nou het volgende liedje? Ja, ja. Oh, nee, wacht. Volgende liedje is super. Ik niet zo weet. Ik weet het. Ik bedoel, wie heeft er allemaal een pilsje gekregen van Geert Peters? Want die zeggen... moest het toch roepen, we want more, wij willen daar, nog een liedje. Hey. Zoeken we! Die mutsjes op. Ja,
Ik ben het niet vergeten, Hans. Je hebt die fout net toegegeven. Jawel, je hebt hem verdiend. Ja. Ja, ik ga je niet voor geschild of... De muziek, Doematicus. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Applaus voor Hans. Hij heeft het verdiend. Echt wel. Nou, was het dat? Zoegelen! Yo! Haha, anders aan de meid, wat anders. Onthoud goed, let bij het volgende liedje, niet op de tekst. Ik zal iets laten zien. Nee, vooral niet op de tekst. Want dit is een G, dit is een G. Ja, dat deed ik vroeger. Maar ik moet er van Vincent. Doe ik een A, een A spullen. Ja, niet op de tekst letten, maar. Nee, maar wel op de ding. Ah! Kijk dan! Hey! Dat ken ik. Alle ken ik. Dat ken ik van vroeger. Ja. Van Gelukkom had je een eigen machine. Die oprijd die, ja, dat ding dat niet zo fijn. Die oprijd die, hij dan. Waarom dat ding te laten heen. Moest er met de vuur op draaien. Die oprijd die, oprijd dan. Waarom dat met z'n allen tegen aan. Ja, ja. Mooi foto, hoor. Schitterende foto. Weet ik jullie niet? Nee, Van die Jeugd. Drinkers, heugens, was van alles te halen. Joekheidi, joekheida. Van porselein tot koloniale waren. Joekheidi, heida. Maar van een bekske durex halen. Dat zijn ze dan de berg sigaretten er niet waren. Joekheidi, joekheida. We gaan de mensen dan tegenaan, ja, ja. Joekheidi, joekheida. Ik heb het niet, ik heb het niet. Ga weg. Ja, geef het maar. Ja, ja. Dat wij als hij een geslacht. Joekheidi, joekheida. Het was een dier, het was een vracht. Joekheidi, heida. Toen hing hij lekker van zaad te smullen. Zaad zien met de hanen brullen. Joekheidi, joekheida. Met z'n allen tegen een ja-ja. Joekheidi, joekheida. Vanavond gaat de munt erin. Ja, dat is een toer. Ja, goed. Ja, dat zie je niet. Geweldig. Wat een kaalpijn. Ja. Toen je, ja. Ik ben nog ooit verliefd geweest op zijn dochter. Oh, wie? Maar ja, dat koos niet, want ik was al getrouwd toen. Beroemde jager was dat. Zo te zien, 40 jaar getrouwd, hè? Ja, ja. Daar nog. Met de buurt het gekrenst. Ja. 40 jaar. Chris van Reehijk en mooi jachtgeweer. Joep hier, joep daar. In het jagen was je een heer en heer. Joep hier en daar. Maar op een keer toen hij aan te zien hond, want Chris schoot een schot hagel in zijn kool. Bang! Joep hij die, joep hij daar. We gaan er met z'n allen tegenaan, ja, ja. Joep hij die, joep hij daar. Vanaf het de buurt erin. En nog een keer, hé! Joep hij die, joep hij daar. We gaan er met z'n allen tegenaan, ja, ja. Joep hij die, joep hij daar. Vanaf het de buurt erin. Nog een keer! Vanaf het de
het is mooi geweest. Ik ga nu. Ja, dat is hier lekker. Ik ga je schoon naar mij. Hoogdoen. Nou, kom nou. Kan Janssen en is Becker af. Joep hij die, joep hij daar. Nou reed die in een grote dag. Joep hij die, daar. Hij wilde nou een mixje kopen. Want de nooie linders snoepen. Joep hij die, joep hij daar. Maar wat dan met z'n allen tegen Antje ja. Joep hij die, joep hij daar. Voor alle kutte butter. Iedere keer. Joep hij die, joep hij daar. We wandelen met z'n allen tegen hand, ja, ja. Joep hij die, joep hij daar. Verloof het uit de buitenring. Verloof het uit de buitenring. Verloof het uit de buitenring. Joep. Ja. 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 En Hans en het combo, hartstikke bedankt. Mensen, hebben we ervan genoten of niet? He? Dankjewel, Huur. En ik weet niet, ik ben even de draad van de toegifte kwijt, maar als we dit gaan, dan moeten we nog wel 10 toegiften doen. De harmonie dadelijk ook nog, en de percussiegroep nog. We vonden het heel mooi, mensen, heel erg bedankt. Maar we moeten hier even vragen of je de buur af wilt komen. Doen we. En het combo ook heel erg bedankt. Karel, bedankt. Hi. Dankjewel. Hans. Dames en heren. Dat waren Kai, Hai en Hans, alias de Jojo's, met een heel mooi combo. Dat doe ik de namen maar niet meer van noemen, want dan doe ik het niet goed, denk ik.